dat je gebruik maakt van de toch geografisch goede positie van de 3 ABC-eilanden. Ja, dat is niet onredelijk. Wat voor een omvang dat moet zijn, ja, dat weet ik eigenlijk niet. Wij geven een commitment af vanuit Schiphol om goede mensen beschikbaar te stellen om Ryanair Benetrix nog beter te maken naar de toekomst toe. En dat zullen we ook doen. Aviation is voor elk land van onschatbare waarde. En het is feitelijk connectivity to compete. Dat is wat geldt in de hele wereld. En dat is iets wat geldt in Aruba in het bijzonder. Net zoals het voor Nederland geldt. Pre-clearance worden de volgende stappen. Dit is een belangrijke basis om te hebben. We zijn in druk gesprek met Den Haag. We gaan ook in gesprek met Brussel. Er zijn heel veel stakeholders bij betrokken. Wij geloven hier zeker in. Dat dit voor Europa een stap is die ze een keer moeten maken. Amerika heeft het al heel lang. Of het eruit gaat zien zoals de Amerikanen weten we nog niet. We zitten nog erg in het proces van voorbereiding. En we moeten heel veel mensen meekrijgen. Maar we hebben heel veel belangrijke partijen mee. We hebben Schiphol en KLM, je hebt net gehoord. Nijhuis en Eurlings hebben hun commitment hieraan gegeven. Ze hebben hier heel veel voordelen bij. Het maakt, wederom, ik herhaal, sneller en veiliger. En de airport moet groeien. De machines gaan het niet overnemen. Begrijp me goed. Dit gaat geen banen kosten. Alleen hierdoor kan de airport groeien. We kunnen meer reizigers verwerken. We hoeven niet eindeloze gebouwen erbij te zetten en nog meer rijen met balies. We kunnen hierdoor het proces sneller maken, meer mensen in het proces hebben en tegelijkertijd is het veiliger. We kunnen niet iets minder veilig en iets sneller of iets minder snel en iets veiliger. Het moet 50-50, snel en veilig. We zijn de eerste in de wereld hiermee. Maar we worden op de hielen gezeten, letterlijk. Ik meen dat Nieuw-Zeeland en Saudi-Arabië ook met iets dergelijks bezig zijn. Dus Aruba moet de eerste zijn.